welkom alweer bij de 18e editie van het o zo mooie nieuwjaarsduik hier in het pittoreske Boeren. Ik doe de 18e keer mee. Ik ben de enigste die 18 keer mee die had hier. Jelle Boeremaat, die had 17 keer, die was 1 keer ziek. En dat begrutte het hem altijd nog wat. Hij vindt het wel jammer, zei er. Maar hij is er altijd wel bij. Ik kon zo lang trouwens ik gezond ben en het dwanken. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 en door! Succes! Beurzing mee joh! Jongen, wat deelnemers! Oh, helder! Jongen, ik geef de microfoon niet terug! Schitterend in de muren! Corrigo nog, dat nooit in de geweldig! Ja, bedankt. De 18e editie gaat nog niet weg. In de tent is slecht. Ik kom uit Brazilië. We zijn hier op bezoek bij een vriendin die ze hebben ontmoet in Zwitserland. We zijn gisteren aangekomen, oudjaar gevierd, oliebollen gebakken. En nou ja, dat hoort natuurlijk ook bij een buur. Maar als je een buurman bent moet je springen.